Ja. Ja. Ja, wat? Ja, ja, ja. Ja. Ja, ja, ja. Waarom lacht hij zo? Ja, dat vind ik mooi. Ja? En ik vind het mooi. Maar omdat hij wat krijgt. En dan wordt er wat, hè? Als er wat in hen gereden, wil hij het. Als ik nou wat wetter jou nog direct bij de kraan, en dan moet ik wat wetter hebben. Oh. Maar zit hij nou in de hinnenvretten om te eten? Hij zegt, hij moet nou wat hinnenvretten. Nee, totaal niet zo. Een apart beest. Ja, jongen, dat is zo. Ik ben niet een paard, maar hij niet. Zo. Oh jongen, het paliksem, wat is het hier? Kom maar. En dan wordt dat hier helemaal lekker in. Hier zit er op een kop in. Kom maar. Zo. Nou doe ik dat zo. Kom maar. En dan leg ik dat zo down. Zo. Je hebt geen erin. Dan raad je hem hier. Wat? Dit ben je heen hier. Hoeveel hij dat? 30. Wat rijden. En die in mooi? Nou, die geeft me al bladen achterom. En hij had een apart nestje. Ik ga er even in de kast daar. Ik moet hem zien. Ik denk dat het direct maar een boven tuig is. Maar één waasje. Zo, zo wel. Dan gaat het direct in zijn nestje. Dan laat hij zijn eigen. Dus alle hinnen zitten bij elkaar en die is apart? Ja, die is apart. Ja. Die hen die jaren daar, ja, die had hij officieel ook, maar dat past niet. Nee? Nee. Ik zeg net. Ja. Mijn pas, ik word net nog. Ik weet niet wat het is. Hij wil wel, maar die won wel niet. Maar krijgt hij dan op een bulg? Ja, van die hen, hè. Ja? Ja, ze peken hem helemaal, weet je wat het is. Hen is bloeddorstig, jong. Ja? Ja, Bloeddorstig. bloeddorstig. Jong. En hin? Ja. Weet je niet wat dat is? Nee. Maar dat is ja. Maar nou heeft er even rust. Nou, hij had er rust. En ik leef de hele dag in heel om Scarly. Nou, ik ben op het tuin nog een gang mee. Ja, het is nou de wier. Nou, dan komt er een bij me daar. Ja, hè? Ja. Ik heb wat weer te zien, nou ben ik wel erdoor. Ja? Zou je het meer maar meestal dan maar hin? Nou. Oh, wat zien ze? Maar ik heb er goed mijn voor. Of hij had in de gaten dat jou ik een apart binnen. Nou, dat is zo best, hè. Zo is ook zo, no? Hè? Vind je dat? Ja. Ja, nou ja, zou dat weer dat wordt. Juist hem. Nou, en die honden en die hen kan goed maken opzetten. En dat scheelt. Ja, dat vind ik prachtig. Dus je bent een mooi ploegje mooi om te rijden. Ja, jongen, ja. Maar ik ben een sponsor hier, dat is geweldig. Nou, misschien is hij mijn ogen, no? Juist hem. Ja? Kun je wel wat opsmikkelen? Oh, vrouw, hè? Wat? Vrouw moet dan nog. Jou net? Nee. Ik vind het niks hoor, ik vraag gewoon een tomaatje op. Ja? Nou, als ik schoon, dan spang je altijd tussen de hinden om en dan vier je zelf en die is lekker. Nou, dat zeg ik dan dat ze het lekker ben, maar ik ben net een nooie vriend. Ik ga even een ogen van een vrouw. Nou, dit is beter dan, nee. Wat een ogen voor een vrouw? Ik ga even een ogen van een vrouw. Van de vrouw? Van de vrouw. Die snap ik ook net. Ja, toch. Ik ga even een ogen van een vrouw. Een ogen. Oh.
Ja toch? Is het nou erop? Ja, ik heb Oké. een slotje. Ja, vliegen je. Maar de kop erbij heen. Ja, dat is het mooiste. Nou ja. Nou, dat is een beetje die mij zien plezier kunnen, hè? Want dan bij die hen, dan maar het samen was. Ja. Maar een jong gaat hij wel weer bij de hen? Ja, jong ook me weer bij, dan moet er maar rijden. En hoe het dan je weet ik niet. Zo ben je dan ook wel weer. Maar laat deze hen voor je en deze hou ik me waar. Ja? Ja. Als je aan het hier, dan krijg ik naar je hen. Oké. Maar dit is een bloot. Ja, maar die mag wel blijven, hè? Ja. Goeie. Nee. Wat ben je man dan? Whisky. Neem hen nou een pauze. Nee, Nee, laat erin. de dobber is Oh zo? net vol te dwan, hè? Nee. Je wil eigenlijk een dom lullen op een picknickbankje. Nou, dat komt wel een beetje op deel, ja. Nou, we hebben een We snoek hebben wel van dabbers in. Een snoekvong? 80 centimeter. Daar ook niks van. Dat is wassen. Nou, lees die foto's, ja. En daar haal jij er ook naar bij? Of, Ja, je hebt er ook bij. Maar hij is eigenlijk wat enige serieuze visser of? Ja, dat is een redelijke serieuze. maar wat natuurlijk. Ja. Dat is al het werk. Ja, haast wel. Wij zijn mooi voor gezellig in. Precies. Nou, we hebben een paraplu van Ja. Vong? Vong. Vong. Lawyer in het water. Dus dat is nooit een hem. Dan ben we in ieder geval Zetten wij daaronder? Hoe staat ik met een fralie? Oh, dat valt wat zin. Momenteel. Het was beter best. Vast omdat het winter wordt. Dat het winter wordt? Ja. Dan is alles wat kouder, hè? Vooral ik. Ja, dat zal wel. Ze liggen niet meer op het strand. Wie dat ooit is een goede versierplek? Nou, versierplek weet ik niet, maar het ziet er altijd wel mooi uit dan. Oh ja. Maar de visken is het zien gesteld, die maar juist winters actief. Oké. Dus dit is wat meer een winterhobby? En Ja. simmers zijn meer de fralies hobby. We zijn meer vooral in hobby. God, wat stom dit. Ja,